is altijd moeilijk om een eerste hit te overtreffen, maar het lijkt eraan te komen. Ja, het is onvoorstelbaar gewoon. Ja, ik ben heel blij met alle reacties. Ik bedoel, het is iedere keer weer zoeken naar liedjes wat je zelf leuk vindt. Ik vind het allerbelangrijkste dat ik de mensen blij mag maken met mijn muziek. Ja, en dit is weer een liedje wat gewoon massaal opgepikt wordt en de reacties zijn fantastisch. Dus ik ben er heel blij mee. Nou, we waren heel druk bezig in de studio met het nieuwe album wat straks eind september uitkomt. En ja, toen kwam eigenlijk het idee van Adrie van ja, probeer eens wat met dat liedje. En ik was in het begin heel erg sceptisch dat ik dacht van ja, wel doen, niet doen. Dat het toch een vrij gevaarlijk liedje is ook. En ja, hadden we zoiets, we doen iets met gospel erin en we proberen het mooi te maken. Maar ja, het moet ook een beetje bij je passen. En we hebben toch de tekst wat aangepast, een nieuw couplet erbij geschreven om het liedje toch een andere betekenis te geven als wat het heeft. Nou ja goed, kijk, ik bedoel, het leven is heel betrekkelijk. Ik zeg altijd, je moet genieten zolang als het kan. Voor je het weet is het voorbij. En dat zie je ook heel goed in de clip. Je ziet twee oude mensen die richting de kerk gaan. En dan denk je eigenlijk van ze gaan naar een trieste gebeurtenis. En dan gaan de poorten van de kerk gaan open en ze staan weer midden in het leven. En ze komen in een feestje terecht. En ik vind ook, geniet van elke dag. En voor je het weet loop je wel echt naar die kerk toe en is het voorbij. Dus tot die tijd gewoon lekker genieten. Herkennen we nou over 2 jaar Stef Eckel van de Woonboot of van waarheen waarvoor? Nou, ik hoop toch nog steeds van de Woonboot. Maar ik ben gewoon heel blij met de reacties. En zoals ik net al zei, probeer de mensen gewoon blij te maken met mijn liedjes. Ik geniet ongelooflijk van hetgeen wat ik mag doen allemaal. En ja, ik hoop dat ik het over 10, 20 jaar nog mag doen. Maar het is allemaal maar afwachten. Zolang de mensen het leuk vinden en de mensen genieten, geniet ik net zo hard mee.